Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag dames en heren, daar ben ik weer met de dagelijkse update. Het is geen 1 april mop, we hebben wel degelijk mensen getest gisteren, maar gelukkig geen nieuwe gevallen, positieve gevallen gedetecteerd. Dat wil zeggen dat het totaal aantal mensen die positief hebben getest op Curaçao, dat ligt nu nog steeds op 11. Daarvan is helaas 1 overleden. Er liggen 2 mensen thans in het ziekenhuis. Er zijn 3 genezen verklaard. En de rest die is thuis geïsoleerd. Die wordt door ons gemonitord en bewaakt. En dat is hetzelfde gebleven zoals de dagen hiervoor. In totaal hebben we op Curaçao samen CMC als ook vanuit de GGD samen iets van 172 mensen die getest zijn. Daarvan is dus die 11 positief. Dat wil zeggen dat dat een relatief laag aantal is en we hopen dat ook zo te houden. Er zijn 222 mensen bij ons ingeschreven in het register voor actief monitoring. Daar zijn het gros daarvan afgerond. Dat wil zeggen dat we ze 14 dagen hebben gemonitord en de incubatieperiode is voorbij. En die hebben geen symptomen ontwikkeld, zijn niet ziek geworden en dat betekent dat dat afgerond is. Dus een aantal die zijn nog onder monitoring. Behalve die groep is er ook een groep die wij ook monitoren en die sinds laatstelijk dat de boel echt helemaal potdicht ging, een aantal ook onder verplichte quarantaine. Die groep is ruim 1580 mensen die wij geregeld bellen. Dat zijn mensen die binnen zijn gekomen van gebieden waarbij er wijdverspreide transmissie is en die dus een hoger risico lopen dat zij besmet zijn. Die mensen monitoren we ook. Tot nu toe levert dat gelukkig ook niet zoveel op. Dat is dus ongeveer de stand van zaken. Ik blijf herhalen wat ik de afgelopen dagen ook heb herhaald. Het is van uitermate belang, juist in deze fase, wanneer de boel eigenlijk dicht is gezet. En waarom hebben we dan met zoveel lage aantallen toch meer stringente maatregelen genomen? Omdat wij ons baseren op de paar modellen die we hebben. Die modellen zijn niet perfect. Die modellen kunnen niet perfect zijn omdat wij nog met te kleine aantallen bezig zijn. Als je met kleine aantallen werkt, dan is het heel moeilijk om een sturdy, een robuuste model neer te zetten die werkelijk op genoeg data is gebaseerd om er iets over te kunnen zeggen. Echter, er zijn 2 dingen die wel uitspringen, uit welke model je ook hanteert. En dat is, als je eenmaal hebt vastgesteld dat er lokale transmissie is, dus het is niet alleen maar import die je snel kunt isoleren en kunt bewaken en zorgen dat het niet verder gaat. Als het eenmaal in je maatschappij speelt, in je gemeenschap en er zijn meer mensen die contact hebben gehad, dat dat veel moeilijker is om te controleren. Dus eenmaal lokale transmissie vastgesteld, dan is de kans veel groter dat er wijde verspreiding gaat plaatsvinden. En die wijde verspreiding, daar zijn we juist bang voor. Want als dat eenmaal gebeurt, omdat onze absolute aantallen capaciteit, bijvoorbeeld in de intensive care en bijvoorbeeld ziekenhuisbedden, die zijn in absolute aantallen natuurlijk relatief klein. En daarom is het zaak om, zeker als je eenmaal lokale transmissie hebt vastgesteld, en dat hebben wij nu, bij 2 van de 11 gevallen denken wij, hebben we geen geschiedenis dat dat uit ergens anders komt, dat dat aan reizen gerelateerd is, of dat dat gerelateerd is aan iemand die geïnfecteerd is geweest met iemand anders in het buitenland. Dus de infectie heeft lokaal plaatsgevonden en dus is de verspreiding lokaal ook verder mogelijk. Nou, eenmaal dat vastgesteld, dan moet je proberen verdere maatregelen te treffen om zoveel als mogelijk de kans op verspreiding te minimaliseren. Nou, wat zijn dat voor maatregelen? Dat zijn exact de maatregelen die wij treffen. Dat is het verhaal van social distancing, maar dan verveelvoudigd. Dat is het verhaal van die grenzen dichtgooien op tijd, scholen dichtgooien, afstand nemen van elkaar, oppassen met kuchen, hoesten, etc. Bewaar je afstand van 2 meter, al hoesten en kuchen mensen niet. Inderdaad niet naar werk gaan, zoveel mogelijk thuis blijven, zoveel mogelijk minder sociale contacten, geen feesten, geen grote groepen bij elkaar. Dat zijn juist de interventies die de literatuur zegt, als je dat allemaal doet, dan kom je tot een
reductie, dus afname van de transmissiemogelijkheden. En dat is waar wij moeten zijn. Want alleen in dat geval voorkomen we dat we over onze capaciteit heen gaan. Dus het is juist nu van ontzettend veel belang dat wij ons houden aan de richtlijnen die de overheid geeft en probeer als het echt niet nodig is, niet naar buiten te gaan, thuis te blijven. Alleen de zorgers, de mensen die essentiële functies hebben, die moeten naar buiten. En alleen als dat echt nodig is. Als je zich daaraan houdt en als wij ons allemaal daaraan houden, dan komen we er misschien wel doorheen. En daar is waar wij op mikken. Dus ik vraag uw begrip. Ik hoop dat het duidelijk is. En ik vraag ook of u meewerkt met ons allemaal om dat te bewerkstelligen. Dank u wel.